Hey Mirt, ik ga een hele leuke attentie denk ik voor jou. Van het Docking College. Waarom? Omdat we die eigenlijk enorm missen op school natuurlijk. Maar ik vind die ondertussen ook een topper. Dat het altijd online bent. Dat het altijd een huiswerk maakt. Dat het altijd in de spirit erin hoort. Maar we missen die wel. En die willen heel graag dit Jan. Dankjewel. Om dat even alsjeblieft. Dank. Gaat het goed met mij? Ja. Ja? Met meneer? Ja, prima. Het gaat hartstikke goed. Nou, wij gaan een actie joet je zus een presentje. We brengen onder leerlingen. Het zijn blomboltjes, narcissen en hyacintjes. En het is eigenlijk wil we ons band even een hele leuke positieve groet brengen. En dat doen we door de band dat thuis te brengen. Dus de coaches zullen het onderwijs, maar de attenties. En die bezorgen dat bij hun eigen coachleerlingen. En wij doen dit vanuit de vakscholen, maar ook vanuit de VMBO GT. Dus Docking gaat VMBO breed. Ik ben er bij Mirte. En Mirte zei, kun je weer op de stal komen? Want ik ga, maak me bezig met Amico. Haar hinder. Hè? En dus ik ga even naar Mirte toe. Hey Mirte, en Amigo. En moeder natuurlijk. Hey Mirte, we missen jou vooral heel enorm op school. En we vinden het gewoon belangrijk dat je weet dat we aan je denken. Dat we je graag op school liefst zouden hebben, maar dat kan nu niet. Ik wil jou graag dit even geven. Met een kleine boodschap erop, die is voor jou. En ik vind ook dat je, en dat spreek ik natuurlijk ook namens de rest, dat leerlings, je doet gewoon hartstikke goed je best. Het gaat lekker. Zet je beste beentje voor. Maar ik denk dat ik al zeker weet dat jij ook wel liever op school wat bent. Ja. Alsjeblieft, zet hem thuis op de tafel, denk ik maar. Hè? En geniet ervan en blijf zo je best doen. Ga zo door. We missen de leerlingen natuurlijk, we missen ze onder weekend. En de vooruitzichten binnen op dit moment ook nog net zo dat we ze echt binnen kwartel weer in squallen gaan maaien. In ieder geval onze klas 1 en 2 leerlingen net. Klas 3 en 4 zullen we wel op squallen. Maar klas 1 en 2 hebben we heel lang net zien. En we vinden het fijn om de band gewoon weer even in de eigen te kunnen zien en even een gesprekje te kunnen hebben. En dat doen we goed.